We zitten nu 75 jaar na de oorlog. Voor, ik zal maar zeggen, de jongeren lijkt dat al de middeleeuwen. Ze rijden hier voorbij, soms naar de Carré. En ze weten niet eens wat er hier in dit fort gebeurd is. Hier hebben 4000 mensen gezeten, 2000 zijn gedeporteerd naar allerlei concentratiekampen. De helft heeft de oorlog niet overleefd. Maar hier is het ook een gruwelkamp. 3600 namen. 3600 mensen. Mensen die niet mogen vergeten worden. Maar we gaan ze niet vergeten. Vorig jaar kwamen nog 106.000 bezoekers kennis maken met de gruwel van het nazisme. Een boodschap die belangrijk is. De geschiedenis bestaat vooral uit verhalen van koningen en gekroonden. Ik schrijf hier de verhalen van de ongekroonden. Maar wel van degenen die voor onze vrijheid hebben gestreden. Het zijn haast filmische scènes die ik beschrijf, want het is een chroniek. Ja, waarin dat ik vertel op een realistische, eerlijke manier wat hier gebeurd is. Hoe de mensen hier hebben geleefd in barre omstandigheden van dag 1 tot de allerlaatste dag. Mijn moeder zegt altijd, je moet een knoop in je zakdoek leggen als je iets niet wilt vergeten. Maar dit fort is eigenlijk al halvelings vergeten. En dus daarom leg ik met dat boek een soort knop voor de jongeren. Tenminste weten wat er hier gebeurd is. En weten dat de mensen die hier gezeten hebben, ja, geleden, gestreden hebben voor onze vrijheid. Het is gebrek aan kennis dat dikwijls toelaat dat mensen terug in de fouten van het verleden vallen en hervallen. Dus het is ons kamp, waar hier SS'ers, ja, Vlaamse SS'ers, Belgische SS'ers, die de mensen, hun eigen mensen, gefolterd hebben. In deze cel heeft mijn vader gevangen gezeten, meer dan een maand. En hij heeft tijdens het eten een lepel kunnen achterhouden, waar hij dan uiteindelijk iets mee in de muur hier heeft gekrast. En daar staat, mama, ik kom terug. Ik vind het ook bijzonder dat hij als mens zich hier heeft kunnen gedragen, als mens. Tegen onmensen, in onmenselijke situaties. Dus hij is eigenlijk iemand die symbool staat voor menswaardigheid en voor mensenrechten en voor onze vrijheid. Kleine onbekende mensen hebben zich hier dikwijls als grote mensen gemanifesteerd. En dat is een les ook voor de geschiedenis. We mogen hen eigenlijk niet vergeten.